Hallo, hallo, hallo! Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. En vandaag hebben we een soort van paspoppen video voor jullie in petto, maar dan net een beetje anders. Zeker niet anders. We dachten, laatst hadden we een leuke naked campagne. Als je op Instagram volgt, dan had je dat kunnen zien. En ik was ziek, dus een van de dingen die ik had uitgekozen was niet meer op voorraad. En Willemijn moest dus voor mij even noodgedwongen iets anders kiezen. Dus Willemijn koos iets een lavendelkleurige jurk met zwarte bloemetjes. Iets wat ik zelf nooit had uitgekozen. Maar wonder boven wonder stond het veel leuker dan ik zelf had gedacht. En jullie vonden het ook allemaal heel geinig. Dus toen kwamen we op het idee van, hoe grappig zou het zijn als we echt iets voor elkaar shoppen bij een winkel die we leuk vinden en elkaar zeg maar bij wijze van aankleden. Dus we hebben twee vlogcamera's meegenomen, één voor Wil en één voor mij. En we gaan samen bij de Kostes, want inmiddels weten jullie ook wel dat we daar heel veel shoppen de laatste tijd. Gaan we eens kijken of we elkaar een leuke outfit kunnen scoren. Een outfit die gewoon leuk is, maar waarvan we denken, nou hier zou ik Willemijn of Martine wel eens in willen zien. Dus, ja. We gaan dus opsplitsen in tweeën. We gaan niet van elkaar zien wat we voor elkaar uitkiezen. Pas bij de paskamers gaan we samen de nieuwe items passen. Tja, en wat zijn de eisen? Nou, de eisen zijn in ieder geval dus niet per se dat je echt iets expres geks of zo uitzoekt. Maar ook echt van je oprecht zeg maar zelf denkt dat dat de ander leuk zou staan. Ik vind het nu al moeilijk omdat ik echt denk, oh, voor wat voor figuur moet ik dan inderdaad nu shoppen? Ja, ik vind het ook niet moeilijk. Wat staat jou maat dan, moet ja, ik dan hebben? Wat zou je dan precies mooi staan inderdaad? Nou, bij mij moet je gewoon eruit gaan, ook vanwege zwangerschap, gewoon LXL. Ik zou van beide dat gewoon... Is dat 42, 44 of is dat 40, 42? 40, 42. Maar 40, ik zou van beide zeg maar gewoon continu proberen de 2 mee te nemen. Bij mij ligt ook echt wel aan wat voor stof het is en hoe het valt zeg maar. Ja. Of ik dan L of XL heb. En bij jou is het vaak XS. Ik heb S. Van beneden S en van boven XS. Oké, okay, altijd. Nou, ik heb ook meestal... Ik heb... Ja, het, bij mij hangt het ook en heel erg van de pasvorm af. S is 36. Maar van broekjes heb ik geen... heb ik altijd 36. Okay, maar rokken heb ik dan vaak wel weer 34. Omdat dat hoog in de taille zit. Dus ik gewoon doe, dus ik doe neem gewoon lekker 34, 36 ik neem 34, 36 mee. Neem jij van mij 40, 42 mee, dan komt het wel goed, denk ik. Oké, okay, dat wordt dus, ja. Ik vind het heel leuk. Ik ben wel ook heel benieuwd. En waarom de Kostes? Ja, dat zei hij al, favoriete winkel. Daar moet volgens mij voor ons allebei wel wat te scoren zijn. Ja. Ja, en ik moet rekening houden met een Billy. Ja, op zich is het niet heel erg te zien natuurlijk, maar ja, je moet wel, je kan geen high-waist broeken meer aan, denk ik. Nee, dat is niet fijn. Daarom. Nee, dus ik heb ook nog een beperking, jongens. Ja, de bovenkant van mijn navel wordt zeg maar ook wel wat meer boller hier. Ja, je wordt echt wel een stukje boller. Dus het wordt zeg maar een stukje, ja, ik ben zwanger. Dus ja, ik moet wel een beetje iets met te groeien. Oké, let's go. Op naar de Kostes. Kostes? Kostes. Kostes. Oké, jij begint dus beneden? Ik begin beneden. Ons beelden door elkaar denk ik te veel. En dan over een kwartiertje of zo. Een kwartiertje weer hier ruilen. Hier meeten? Ja, dan wacht ik wel op jou bij het hekje daar. Oké? Okay? Ja, is goed. Tot zo. Good luck. Oké, iets voor 10 dus. Ik kan het niet helpen, maar ik zie gelijk een jurk die ik zelf heel erg leuk vind. Dat is deze. Ik hoop dat ze niet voor mij kiest. Maar nee, oké, voor 10. Even denken. Ze houdt wel van leger groen. Ze houdt van wel zwarte dingen, blauwe tinten, oude roze, t-shirtjes met print. Oké, nou, ik ga even kijken wat er allemaal is. Er is ook heel veel sale, dus het is ook best wel dat ik denk, Maar in ieder geval zie ik hier al een leuk tasje liggen. Die ga ik gewoon even omskeren. Ik zat hier naar te kijken. Het is een suède jurk. Maar het heeft knoopjes. En dat is met Tina Borsten nooit zo handig. Want dat gaat altijd wijken. Dus die valt al af, denk ik. Deze vind ik wel heel tof. Dit is een legergroene glanzende rok met knoopjes. Stretch op de achterkant. Dus dat zou mooi in detail moeten kunnen passen. En dan zie ik hier deze luipaardprintlaarsjes bij staan. Misschien dat dat wel leuk bij elkaar kan staan. Oké, ik vind het dus echt heel awkward. Dan sta je in mijn eentje te volgen beneden. En ik weet gewoon niet wat ik moet kiezen. Ik heb echt geen idee. Helemaal blanco. In ieder geval één ding. Ik wil niet echt te veel voor wit gaan. Want dat heeft ze altijd al. Dus dat lijkt me niet zo handig. Oh. Ik zie wel leuke dingen. Dit zou ze best aantrekken, denk ik. Help. Ik vind dit bij Willemijn haar figuur altijd wel heel mooi staan. Die strakkere jurken. Ja, ik vind het ook wel heel mooi. En ik zag deze sneakers nog. Dat vind ik ook wel wat voor Wil. Dit vind ik ook wel heel erg leuk. Ja, zo'n heel rippak zou misschien ook wel grappig zijn. Oh, dat is echt lastig voor een ander, zeg. Nou, het idee van het pak gaat al niet door, want ze hebben hier geen XS meer van. Ze hebben van de broek nog wel een S. Nou, ik neem gewoon even zekerheid mee. Ik weet niet of ik nog wat mee ga doen, maar we zien het wel. Ah, maar dit verandert de zaak. Ze hebben hier wel XS van. En ik weet dat Willemijn niet per se is van de echt hele vloers glimmende stoffen.
Maar ik vind het er altijd wel heel chic staan. En misschien iets stoerder gecombineerd of wat lieflijker. Nou, nog eens even nadenken. Ik zag net deze combinatie. En die vind ik eigenlijk wel heel geinig. Dat willen wij niet zo snel zo doen. Verschillende stoffen en printen combineren. Maar ik denk wel dat het heel leuk kan zijn. Ik ga mijn plan ditje en wat anders doen. Een top zoeken voor hier erbij is echt niet te doen. Ik dacht, oh ja, deze is leuk. Maar nee, knoopjes. Deze hooggesloten is ook niet heel erg mooi, weet ik van Teen Set, zegt ze altijd. Verder is heel veel zwart. En deze is ook weer met knoopjes. Dus die top, dat is even moeilijk. Ik weet even niet wat ik daarmee aan moet. Oké, hier vind ik een t-shirt met opdruk in een van de weinige in haar maat. Dus ik denk dat ik dan deze ga doen. Oh, dit vindt ze misschien ook nog wel mooi. En dit past ook weer leuk bij die laarsjes. Een beetje een beige tintje. Misschien dat het ook wel tof is die, om die te boven. Schoenen en eigenlijk accessoires. Maar ze hebben heel veel tijd geprint. Dat vind ik echt geen gezicht bij die broek. Ik heb sowieso heel veel verschillende printjes. Hè. Ik heb nu iets gebreid. Iets verloers, glanzends. En een stippeltjes broek. Ik vind dat altijd namelijk heel erg geinig. Maar ja, nogmaals, wil ik niet zo van het combineren van die printjes. En lijkt me toch wel geinig om maar een beetje comfortzone te trekken. Maar toch nog wel een beetje dat het Willemijn stijl is. De kleuren zijn wel echt, denk ik, helemaal haar ding. Ik ben heel benieuwd wat ze ervan vindt. Het wordt gewoon bijna een beetje eng. Alsof je hierin kan falen of zo. Nou, schoenen kan ik dus echt niet vinden. Althans, niet wat hier leuk bij staat, vind ik. Ik heb wel zo'n leuk haarbandje. En ik vind dat bij Wil het echt super leuk staan. En het is een combinatie van printjes en stoffen. Ik weet dat zij dat zelf nooit zo erg doet. En het is misschien een beetje druk voor haar smaak daardoor. Maar ik vind het wel een cool stijltje. Ik zie dat op zich wel dragen. Ik heb ook echt zoiets van, ik ga nu ook bijna twijfelen aan de outfit die ik uitgekozen heb. Van, oh my god, ik zie het echt wel helemaal anders. Nou hè. Ik vind het wel op zich qua kleuren wel echt een Willemijn dingetje. En stippeltjes is ze ook wel heel gek op. Nou, ik zeg wel dat wat leuk kan worden. Het is wel heel leuk om te doen voor iemand anders. Respect voor kledingstylistes. Ik vind het best wel moeilijk voor iemand anders. Oké, Tien, jouw outfit. Jij krijgt aan deze prachtige, ja, zijde look-achtige goud leren groene rok. Ja. Met knoopjes. Met knoopjes. Met elastiek aan de achterkant. Oké. Zodat je hem goed past. Ik hoop het. Ik heb een heel leuk strandtasje erbij. Strandbeachy tasje. En over de t-shirtjes ben ik nog even helemaal uit. Ik denk dat het de beige wordt. Oh ja. Grijzige. Maar misschien als je het aan hebt, wil ik zeggen, we veranderen hem nog even. We veranderen hem nog even. Oké, nee. Grappig. Ja, het is wel echt iets wat ik zelf denk, oh ja, zo'n rok zou ik zelf niet zo snel uitkiezen, denk ik. Nee. Maar het is meer omdat er heel veel, met knoopjes is altijd een ellende als je een wat voller figuur hebt. Want oh, het gaat altijd staan. Daar heb ik niet over nagedacht. Het gaat altijd wijken. Ik heb zo mijn best gedaan op de top. Ja. Voor het décolleté. Dat ik niet dat ik knoopjes heb gedacht. Ah, nou, dat kijk, ik heb maar echt een breuk gezocht naar t-shirts. Ja. Zonder knoopjes. T-shirts zonder knoopjes. Ja, tops. Oh, ja. Precies. Ja, ik snap dat het lastig is inderdaad. Maar ik ben heel benieuwd hoe het eruit ziet. Gewoon wel grappig. De combinatie bij elkaar wel grappig. Maar ook gewoon van ergens is het wel 10. Maar ik zou het zelf, zeg maar, zelf nooit zo uitkiezen. Nee, maar die rok is inderdaad zeker niet echt. Nee, dat zou ik echt, nee. Dat zou ik echt denken. Ja, die zou jij uitkiezen, ja. Denk ik. Ja. Nou, kijk. Ik dacht, ja. Hij houdt van stippeltjes. Dus ik dacht, ik zag een stippeltjes broek. En dacht ik, dat vind ik wel geinig. Ik had hem zelf echt nooit gepakt, maar ik vind hem wel heel leuk. En toen dacht ik ook van, ja, dit. Ik weet dat jij niet van de glanzende stofjes bent. Maar ik dacht, jij bent altijd van, ik wil niet te plat lijken in een topje. En ik dacht, dit verhult. Met je met een rip, een beetje dat. En ik was heel erg van plan. Ik dacht, jij bent altijd een beetje van de safe. Van, ik ga voor één soort print en stof. En de rest is heel basic. Ja. Nu had ik zoiets van, ik kies allemaal kleuren uit die volgens mij heel goed bij jou passen. Maar ik doe expres allerlei andere stipje en een streepje printen, zeg maar. Ik ga alles combineren inderdaad om te kijken hoe dat staat. Een beetje zo'n allegaartje van dingen. En ik dacht, ik vind jou die haarband altijd ontzettend leuk staan zo. Nou, dus ik denk, nou, ik ga het uitproberen. Ja, en geen schoenen helaas, want dat was echt niks leuk. Maar ik heb mijn espadrilles aan. Sneakers staan er denk ik ook prima. Dat denk ik ook. Dus dat gaan we doen. Oké. Kijk, dit is het outfitje. Even een toplot gemaakt. Helemaal zo. Het vest vind ik grappig. Ik zou hem zo wegdoen. Achteraf. Omdat ik het kleuren niet zo mooi vind bij elkaar. Maar ik vind dit outfitje zo met het haarbandje. Ik vind het lekker summery en vintage-achtig. Cool. Ik vind die broek echt een goede score. Die had ik zelf nooit gepakt. Omdat ik altijd denk, ja, ik ben er toch te klein voor. Echt? Oh, dat vind ik juist heel leuk. Ja. Dat is echt wel leuk. Maar ik vind het topje ook heel mooi staan. Want je normaal zeg maar altijd zegt, zeg maar zelf, dat je dan platter bent of zo. Maar ik vind het juist lijken alsof jij een beetje vulling hebt zo. Door de velour. Nee, vind ik echt leuk. En de haarband vind ik ook altijd leuk staan zo hoor.
Jij dacht het zeg maar zelf nooit, maar ik vind het je wel heel leuk staan. Ja, het staat me altijd wel leuk. Ja, ik vind het bij je voorhoofd echt leuk ook zo. Ja, leuk. Ik vind die broek echt helemaal top. Top. Ik vind het mooi. Ja, de broek vind ik gewoon vooral echt de beste. Ja, hè? Ja, die zou je zelf kopen. Als je iets zou moeten nemen, dan zou je misschien nog even een maatje, toch nog een maatje kleiner. Oh ja, dit is wel zo'n S, hè? Hij plooit een beetje, maar goed, daar gaat het niet om. Maar kijk, score. Nou, tadaa. Nou, ik vind het wel leuk. Ik vond het best spannend, hoor, dat je dit ging uitkiezen. Ja, hè? Ook spannend dat ik het voor jou ging kiezen. Ook ik spannend voor jou, maar jij ook voor mij. Dat ik dacht, oké, wat ga ik aankrijgen? Ja, precies, inderdaad. Maar het is wel grappig, het is wel eens een keer wat anders. Maar de top vind ik ook mooi bij jou. Het kan ook wel leuk gecombineerd worden met allerlei dingetjes. Maar het is XS, hè? Kun je nagaan. Ja, zou je nog wel XXS soms kunnen hebben. Ja, kijk maar hier. En tadaa, dit is 10. De schoenen die je zo meteen gaat zien, die pasten niet. Nee. Maar ze heeft ze wel even voor aangetrokken voor de vorm. Want ik vind ze wel heel erg leuk bij het rokje staan. Alleen ze staat erop in haar tenen. Maar ik ben er zelf heel erg content mee. Ik weet niet wat jij ervan vindt. Ik vind het wel heel geinig. Maar dat is iets heel anders dan wat ik zelf uit zou kiezen. Ja. Ook valt me nog mee. Omdat normaal kies ik nooit iets met knoopjes. Want dat is een maatgeur heel lastig. Zeg maar zowel hier als hier. Maar wat een rek aan de achterkant in zit, is het eigenlijk wel een hele goede score. Geinig, in dat heel stuk netter of zo dan ik gewend ben. Ja. Maar voelt een beetje alsof ik weer van huis tot huis ga. Ja, dat is heel vroeger. Echt? Nee, maar wel heel geinig. Het is gewoon echt jouw stijl geprojecteerd op een ander. Ik vind het op zich echt wel grappig. Ja, al met al een goede eerste winkel. We gaan nog eentje eventjes doen, denk ik. Hè? Kijk toch ook echt die stijlen. Ja! Ja, dit is toch wel, het blijft. Ook al heb ik mijn best gedaan er 10 van te maken door de schoenen. Het is best wel een 10 outfit. Ja. En dit is zoiets dat jij ook kunt doen. Een wil outfit. Een wil outfit op 10. Ja, sorry. Ja, en andersom inderdaad. Of ik het zelf had uitgekozen mezelf, weet ik niet. Nee, maar het is wel het is wat stoerder en een beetje. Ik zou zeg maar nooit off matchy doen, terwijl het heel leuk kan zijn. Oh, ja. En dat doe jij juist beter dan ik. Ja, nou, ik vond het wel geinig. Alles bij elkaar zo. Maar nou, leuk. Door naar de volgende winkel. Oké, dat was de Coasters. Coasters. Dit was de Coasters. En ik moet zeggen, ik vond het superleuk. En we hebben ook iets gekocht. Van elkaar, een item dus. Wat we zelf niet zo snel hadden gekocht. Ik heb namelijk de stippenbroek gekocht. Die flared jeans. Die stoerdere jeans. Ja. Nou, je hebt wel iets van stippels in je kast, geloof ik. Maar dat is zeg maar hele zachte stof. Omdat jij zeg maar, jij wil mensen wel heel zacht en lieflijk en chic inderdaad. Maar het heeft nu de stoere denim versie gekocht. Dat vind ik natuurlijk echt heel leuk. En ik ben blij met jouw rok. Ja, ik heb zeg maar de hele zachte zijdeachtige rok gekocht. Normaal koop ik dat nooit. Maar omdat die knoopjes echt toevallig eindelijk eens een keer bij mijn figuur passen. Omdat een rek aan de achterkant zit en ik er een heel leuk puntbuikje van krijg. Dat is zo. Ik combineer het thuis gewoon stoerder. Jij combineert dit misschien net wat liefelijker thuis. Ja. En dan zijn we weer helemaal on fleek natuurlijk. En ik denk dat het voor jou ook heel leuk kan zijn. Ook met jouw Dr. Martens bijvoorbeeld. Ja. En dan een jasje sneaker. En dan dit jasje. Weet je, je matcht het uiteindelijk wel weer naar je eigen garderobe. Dat denk ik ook wel. Maar het is echt leuk. Oké, we gaan door naar de Stradivarius. Grappig experiment. Kijken of we daar weer een leuk setje kunnen vinden. Ja. Nee, dit is sowieso een moeilijke winkel, dus succes. Ja, bedankt. Oh man, wat moet ik voor haar gaan uitzoeken? Dit is echt, dit wordt moeilijk. Dus even kijken, misschien een jurk. Dat is wel met een buikje natuurlijk wel fijn. Oh, dat is een pak. Oh god. Oh. Dan zou ik op zich, moet ik wel echt een grote maat kunnen vinden. Even kijken. Ik heb deze bloemetjesbroek gevonden. Vind ik super leuk. Het is alleen wel maat L, dus ik weet eigenlijk niet zeker of ze hem past. Maar ik neem hem eventjes mee en dan als ik nog iets anders, iets beters vind, dan ga ik daar gewoon voor. Stradivarius is inderdaad een moeilijkere winkel dan de Coasters, vind ik. Maar ik weet dat Willemijn, die wil altijd zo'n soort plissé-rok, maar ze kan ze nooit een goede vinden. En het staat er altijd echt super leuk, vind ik, maar ze koopt er dan nooit een. Ze probeert alles genoeg wat, maar nooit koopt ze er een. Ik vind gewoon dat ze deze... het is mijn uitdaging om te zorgen dat ze hem dan wel koopt. Dus kijken of ik het leuk kan maken voor haar. Het is wel een bijzonder kleurtje dit.
Ik dacht zelf dat heel veel bij de Stradivarius winkelden, maar ik zie nog niet echt per se items dat ik denk, nou, leuk en typisch Willemijn of zo, maar. Oké, uitdaging. Hoe zorg ik dat Wil zo'n plissé-rok koopt? Daar stap ik toch even van mijn geloof af. Gaan we toch maar voor wit, want hè, we weten inmiddels allemaal dat Willemijn van wit houdt. Of van geel, maar ja. Oké, voor deze keer dan, Wil, krijg je van mij een witte plissé-rok. Nu nog even zin in hoe ik dat in hemelsnaam ga combineren. Oké, ik heb voor 10 twee looks uitgedacht. Dat is meer omdat ik niet goed weet wat ze gaat passen. Want dit is geen stretch. Dus de eerste is een gele jurk met lila en blauwe bloemen erop. En daarboven een stoer spijkerjasje. Hier heb ik geen schoenen bij. En dan heb ik als hoofdpiece deze super toffe wijde bloemetjesbroek. Met een wit t-shirt, omdat dat het enige was wat ik erbij kon vinden. Was ook waarschijnlijk goed past bij haar boobies. En daarbij horen dan deze schoenen. Dus ik ben benieuwd wat Tien ervan gaat zeggen. Tien, welk lookje wil je als eerst passen? Nou, ik vind lichtgeel leuk. Ja. Ook, want dat is een kleur die je niet vaak ziet. Nee. En is echt een beetje zo'n zomerse. Dus het zomerse kleur. Ja. Dus ja, leuk. Hartstikke leuk. Ja. Dit vind ik ook spannend. Ja. Want ik denk, ik zou nooit iets met mijn liefje zijn. Maar ik vind hem wel fijn. Ja. Dus ik denk, Ja. En wel hoog genoeg. Ja, het is wel hoog genoeg, netjes. Je ziet er ook wel een beetje een buikje in. Ja. Ik ben benieuwd hoe lang die nog kan. Het is wel een beetje een stretch. Ja. Het schijnt wel behoorlijk. Maar ik zie het maar een beetje. Maar wij niet hebben. Maar ik vind de kleur wel heel mooi. Ja, staat je prachtig. Heerlijk. Spijkers zijn ook heel leuk. Schoenen van kleur, grappig. Ja, ja. Maar wel geeft niks. Nee, maar vind ik wel iets grappigs. Ja, zijn wel leuk, toch? Een beetje of, zeg maar dat maakt het juist wel grappig. Ja. Je bent natuurlijk ook, dat vind ik merk ik wel, je bent beperkt doordat je bij één winkel shopt. Dat maakt wel dat je uitdagender combineert. Ja, klopt. En ik vind ook, wat we net al tegen elkaar zeiden, dat je bekritiseert jezelf veel meer. En eigenlijk kies je altijd voor jezelf, althans ik en Willemijn volgens mij ook, vaak één item uit als je gaat shoppen. Van een item leuk en dan ga je dat passen. Maar het is eigenlijk veel slimmer en leuker om echt een totale outfit voor jezelf eigenlijk ook bij elkaar te samen te stellen. Dat is veel leuker. En voor een ander ben je veel minder kritisch en dus vind je veel leukere combinaties. Ja, je bent minder kritisch, dus je durft het meer al uit te gaan. Het is wel jammer dat je het voor jezelf minder durft of zo. Maar ik vind het een geinige combinatie. Een jasje op zich vind ik heel leuk. Ik heb al zo'n soort jasje, maar ik vind het wel heel leuk. Jurk zou ik wel heel leuk vinden voor de zomer inderdaad. Gewoon als extra jurk. Ja. Dus dat zou ik inderdaad zeker nog wel overzien. Leuk gedaan. Nu ben ik heel benieuwd naar dit zijn. Ja, trek maar gelijk aan. Dan hoef je niet meer daarna niet meer om te kleden. Helaas, de broek past die niet. Die is toch te krap. Dus we houden het bij één lookje. Nou, blijft het wel ook lekker verdeeld. Precies, houden we van OCD'ers. Oké, Wil, jouw beurt. Je zal wel denken, wat een gewaad is dit. Dat zwempak is niet de bedoeling. Jou zei dat is niet de bedoeling. Dat is meer omdat het kant gele truitje zo ontzettend doorschijnt. En ik dacht, daar moet eigenlijk wel iets onder. Dus even als backup is er een zwempakje eronder. En ik ging een beetje voor de beachy look. Jij vindt een plissé-rok al heel leuk. Ja. Ik koop hem nooit. Maar ik heb hem altijd heel leuk bij je vind staan. Ik dacht, misschien scheelt als je hem iets wat stoerder beachy meer combineert. Dat het niet te mutsig wordt. Dus ik zag ook iemand met een riempje omlopen met een plissé-rok. Ik denk, dat is gewoon leuk. Ja, ik heb er nog een beachy hoed bij met leuke schelpjes en kraaltjes. En mijn slippertjes toch? Daar zitten ook hele leuke. Ja, het is wel maat 38. Ja, het is maat 38 helaas. Ze hebben niks, maar ik vond die wel leuk bij elkaar passen. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit gaat worden. Ik vind het echt al op het hangertje al super leuk. Ja, het ziet er wel geinig uit. Ja. Nou, ik ben serieus echt trots. Leuk. Zo, hoe dit leuk heb is je dit? Echt goed gedaan, Tien. Ja, het ziet er echt leuk uit. Deze, ik vind dit de meest geslaagde outfit uit deze hele sessie. Ja, hè? Deze is echt goed gelukt. Ik vind deze echt heel leuk. Ja. En ik vind ook zeg maar, zo met los haar, als je met je beach hair zo maken met krullen en dan nog zo. Kijk, dat hoedje zou ik zelf. Nee, dat snap ik. Nee. Kijk hoe leuk die ook zo is. Ja. Ja, zo is die ook echt wel heel leuk. Ik vind het vooral met zo'n riem, in combinatie met wat kanten en zo, dat maakt het wel net wat. Leuk, hè? Ja. Nou, ik denk, als je hier weer zo'n zijde wit shirtje op doet, zeg maar, dan wordt het altijd heel snel mutsig. Ja. Maar dat maakt het wel wat net. En kijk, ook als je het kant topje uit doet, is het ook wel leuk. Oh ja. Ik zie mezelf dus wel echt heel erg glad. Ja, maar dat kant vind ik wel mooi erbij, moet ik zeggen hoor. Dat is mooi, hè? Ja. Ja, ja, dit is dus een zwempak, hè, jongens. En voor de... Ga ik kopen. Toch wel? Ik vind hem heel leuk. Vind je het zwempak ook leuk? Nee, joh. Ben je niet van S? Zwempak, dat je het zwempak ook leuk vindt? Dat was gewoon een soort noodoplossing. Dat zou ik zelf ook nooit pakken. Nee, hè? Nee, dus het is
Oh, ik ben blij. Oh, wat leuk. De hele outfit gaat mee, behalve de schoenen dus. High five. Behalve de schoenen dus gaat de hele outfit mee. Ja, en het hoedje. De plissé rok ook. Ja, ik vind hem leuk. Yes! Mijn uitdaging is geslaagd. Mijn uitdaging was om jou een plissé rok te laten kopen, dus Nou jongens, wat een geslaagde video was dat. Ja, het was echt leuk. Ja. Ik vond het echt super leuk. Echt, we hebben leuke dingen gescoord. Vooral ik heb leuke dingen gescoord, maar ik ben ook echt blij dat jij die rok Ik ben trots dat het me gelukt is om jou een plissé rok aan te smeren. Want al zo lang passen die en elke keer vindt ze het stom of truttig. En het verbaast me echt dat ze... Ik heb zelfs het zwempak gekocht. Ik bedoel, hallo, dat was gewoon een noodoplossing. Maar één ding hebben we weer geleerd. Je bent op jezelf veel kritischer dan op een ander. Ja. Je stapt veel meer uit je comfortzone bij een ander. Ja. En doordat je zeg maar hele outfits shopt, is het eigenlijk veel leuker. En dan koop je eigenlijk veel meer. Dat is misschien niet zo'n goede tip die laatste. Maar het is wel... Je bent wel echt gelijk helemaal happy met je setje. Ja. Dat is echt, echt leuk. Het is dus, wel de ogen geopend voor mijn eigen shops. We gaan gewoon vaker elkaar serieus nemen in wat de ander voorstelt. En leuk om advies vragen. Ja. En ook al doe je dat wel in het dagelijkse shoppen. Ja, maar je kiest toch altijd wat je zelf leuk vindt. En je laat jezelf door jezelf leiden in plaats van door de ander. Ja, het is dus toch wel eens goed om om te draaien. Ja. Ja. Dus doe het eens een keer met je vriendinnen. Probeer het uit, net als de paspopvideo's. We zijn heel benieuwd hoe jullie dat ervaren. Laat het ons weten. En dan zien we jullie graag weer bij de volgende video. Doei! Doei.